ging goed. Het begin was een klein beetje aftasten. Ik wist natuurlijk dat ik meer ervaring had. En ik denk van ja, hoe ga ik het nu pakken? Ga ik het nu echt pakken of boksen? Of ga ik ook gewoon kijken hoe sterk ik ben in zwaargewicht? Ik heb een beetje een combinatie van beide gemaakt. En ik vond dat het goed ging. Ging nog een beetje uit, zag ik. Ja, ik raakte hem goed en toen vloog het beetje inderdaad echt uit. Ja, hoort ook bij het spelletje. Was hem ook wel gunstig. Kon hij weer herstellen. Dus, Hoe was het om hier te boksen? Het was voor mij natuurlijk lang geleden om echt in een normaal gala in Nederland te boksen. Maar ik moet zeggen, ik ben wel blij dat het uiteindelijk hier was. Want het was gewoon volle zaal, mooie sfeer, mooie opkomst. Nee, ik vond het is bijna net als een groot gala. Dus ik was wel tevreden hiermee. Afgeladen, hè? Afgeladen vol hier. Ja, daarom, dat is ook voor de boksen leuk. Op het moment dat je in een bokszaal speelt met 30 man publiek, ja, dat brengt niet echt iets met zich mee. Dit was gewoon leuk, iedereen leeft mee. En vooral natuurlijk voor de thuisboxers die hier boksen. Ja, prachtig. Ja, een mooi feestje voor 85 jaar. Wat voor herinneringen heb jij nou aan Frisia en de boksers? Ja, het is een goede herinnering natuurlijk. Kijk, ten eerste, je wint de partij. Altijd lekker natuurlijk. Maar ook voor de sfeer, alles eromheen was allemaal goed. Alles was goed geregeld. Het publiek was leuk. Geen gekke dingen meegemaakt. Ja, ik heb hier wel goede herinneringen aan. Ik zei nog bepaalde boksers uit Friesland die eruit sprongen. Farid, Fameti Farid. Ja, die doet het echt goed. Ik denk als hij zo doorgaat en hij blijft zo stijgen, dan kun je nog wel veel van hem gaan horen. Heb je nog tips voor hem? Laat zien dat je er plezier in hebt. Kijk, er vragen toch heel veel mensen die zo gepassioneerd eigenlijk met zijn sport bezig zijn, maar zo veel stress hebben. Ze lachen niet meer. Ik bedoel, dit is een hobby. We worden hier niet rijk van. Dit is niet waar ons leven van afhangt. Het is gewoon een hobby waar we goed in willen worden. Hoe keek je naar hem dan? Ik zag hem in de kleedkamer, je zag dat hij plezier had. Ik zei het ook bij een paar voorbeelden van, wordt de jongen gedwongen om te boksen? Want die was zo gefocust. Uiteindelijk wint hij zijn partij. Dat was het enige moment dat ik hem zag lachen. En ik denk van ja, het is wel plezier, het is hobby. Laat zien dat je ervan geniet. Op het moment dat je ervan geniet, gaat alles ook beter. Dus ik denk dat dat vooral ook voor de jonge jongens toch wel iets is waar ze aan moeten gaan werken. Gewoon laat zien dat het hobby is.